Bij de Pielreus ging zaterdagmiddag het allereerste pleinfeest van start. Met onder andere de eigen IJsselsteinse liedjesartiesten. Afgeladen vol was het rondom de Smelenhof en daar hadden de mannen van FNN maar één ding op te zeggen. Los, maar los! We hebben de bak vol vaste lopen en de dieren we hier liggen. We wegen de tot de mooie, maar er is nog weer weg. Hier komen alle wegen samen, dit maakt gelukkig heerlijk hoop. Hier komen alle wegen samen, met vastelovend en sperjoop. Hey, proosten, horen leven, wie vergeet hun oude tijd. Hier komen alle wegen samen, zo raken we ons nooit meer kwijt. Hey, derde jaar als Prins, hoe voelt dat? Ja, hoe voelt dat? Ook wel een beetje ongemakkelijk, om heel eerlijk te zien. We hadden eigenlijk ook gewoon gewild om het een stukje over te dragen dat er een nieuwe prins zijn gestaan natuurlijk. Maar goed, het was heel lang onzeker, wat wel in Nikos. Uiteindelijk hebben we deze keuze gemaakt en nu geniet ik er ook wel weer ontzettend van. Ik moet zeggen, als je dan los ziet gaan dat dit kan, hè, met 500 man bij elkaar. Ja, het zien er nog veel meer trouwens. Dan krijg je ook nog keeper van, dan krijg je weer energie van. En dan heb ik ook zoiets begonnen met de jeugd en met allemaal gewoon wat moois van maken. Ja. Ja, dat is zo toch wel een beetje typisch IJsselstein. In zo'n korte tijd toch weer alles voor elkaar krijgen. Ook dit pleinfeest. Ja, goed. Of dat het typisch is. Ja, we mogen er wel heel trots op zien met z'n allen. Dat denk ik wel. Het is gewoon mooi om te zien. Hè. Dit zijn evenementen. Hier kunnen normaal gesproken werken of vergaderen. Nou hebben we 2 keer 3 kwartier bij elkaar gezeten. De meesten gaan aan de slag. Iedereen weet wat zijn ding is. Iedereen weet wat hij moet doen. Je vertrouwt op elkaar en moet kijken. Dan is het gewoon geregeld. Techniek, bar, horeca, afzetting, podium. Het is er allemaal. Ja, super. En prachtige artiesten. En een schitterende line-up. Ja, gewoon artiesten uit eigen deur, die met kleuren. Leuke dingen die dan gebeuren bij Bon Theater, die we dan ook weer hier neer weten te zetten. Maar ook topartiesten uit Limburg natuurlijk. En ja, dan met Proof, maar uit IJsselstein. Ja, dat is natuurlijk super dat die hier dadelijk ook op het podium komen. Ja. En toch weer een optocht de komende dinsdag. Ja, ook door. En we hebben best wel lang met organiseren, wel niet. Dat was toch heel moeilijk steeds plannen maken, aanpassen aan de maatregelen. Maar we gaan de optocht steeds klaar staan, in de kast staan. Ja, en dan die commissies die gaan draaien, die gaan hun ding doen. Ja, dan komt dat goed. En dat trekt hier dinsdag inderdaad de optocht door de deuren. Bijna 30 startnummers. Dus dat is bijna als vanouds. Kijk mooi. Waar is dit? Yeah, applaus, want dit land is toch weer in de hout. Pielreus, Heuvelglas, dit gaat ik niet weg vast. En volgend jaar, 2023, geen Erwin meer als Prins. Ja, zeg maar zo. Er zien weinig zekerheden. Maar volgend jaar ben ik geen prins meer. De optocht van de Pielreus trekt aankomende dinsdag vanaf 11 minuten over 2 door de straten van IJsselstein. Het is mooi, ik kan nog in de optocht te beginnen. Schoenen wagen, schoenen vol, wie zal er toch gaan winnen? Achteraf, dat was niet mooi.